afnemen? Ja, zullen die maar even meenemen voor een praatje? Helemaal over de streep. Vluchtstrook. Ik zet hem aan. Ik wil je even uitnodigen bij ons in de auto. Dan wil je even wat laten zien en dan halen we daar de bekeuring even af. Op het beroeken van een smartphone in de auto staat een boete van €230. De politie moet heel tijd vaker bondjes draaien voor het bellen of WhatsApp achter het stuur. Ja, wij zien toch wel dagelijks tijdens onze surveillances dat mensen gewoon constant die telefoon aan het oor hebben. En dan heb ik het over minimaal per dag een keer of 10. Peuker uit, die staat ook in de ergernis top 10. Automobilisten sturen haar het meest aan het bumperkleven, komt uit het Nationale Automobilistenonderzoek. De verkeerspolitie zocht streng ta op gevaarlijke situaties. Omdat ze nog actie vieren voor een betere politie-CEO, wordt er bij oren-uitredings wat terug de vingers jongen. Mobiel bellen, daar maken we een bekeuring voor op. En laten we de gordel bij een waarschuwing. Ja, maar ik belde niet. Ja, het gaat erom dat je een telefoon vasthoudt. Maar die lag op mijn schoot. Ja, die had je op het stuur. Daar was je mee bezig en dat is afleiding in het verkeer. De politieman haalt heel gauw in de gaten hokkerautomobilisten maar haar een smartphone onder het bordje binnen. Van links naar rechts in de rijstrook, er wordt geen richting meer aangegeven. Heel vaak zie je dat het rijgedrag ook echt verandert. Zo'n 24% van de ongelukken komt door het gebruik van de mobiele telefoon. Als het jongen wordt, dan worden de verkeersdeelnemers voort aan de kant gezet. Wij zijn van de verkeerspolitie. Ja? En wij halen jou bellend in terwijl je aan het bellen bent. De reden dat wij op pad zijn, wij zijn eigenlijk specifiek naar het kijken naar afleiding in het verkeer. Oké. En een van de grote afleidingen is bellen. Aan een lege beurs gaat deze vrachtwagenchauffeur bij verder het loon in.